We zijn op het TT-circuit van Asten. Sneuvert je de 5e wedstrijd van de W-series rijden. En we treffen hier Bijtske Visser bij haar auto. Nou ja, haar auto. Die auto is els weekend weer oors. We staan hier bij mijn auto voor dit weekend. We hebben elk weekend krijgen we een andere auto, dat noemen we loterij. En dit weekend heb ik een witte auto. Een witte auto, ja. Ja, maar hij is wit. Ja. Maar dat is het enige verschil met de andere auto's? Ja, alle auto's zijn in principe gewoon helemaal hetzelfde. Dezelfde motor. Setup op de auto is hetzelfde. We mogen een paar kleine dingetjes veranderen, maar dat is meer voor rijstijlverschillen. Ja, en de engineers en de monteurs horen ook bij de auto, dus die heb je ook elk weekend nieuw. Nou ja, waar ze nu mee bezig zijn is bijvoorbeeld de pedalen. Elke rijder is natuurlijk een andere lengte, dus die moeten versteld worden. De stoel, die wijzigen ze. We hebben allemaal op maat gemaakt stoeltje, dus dat is niet zo heel moeilijk. En voor de rest, voor elke race moeten ze gewoon de hele auto langslopen of alles nog goed vast zit. Hier zitten we in principe. Dit is ons stuur. Ja, in principe een aantal knopjes erop. In de pits voor de pit limiter. Hier voor met onze engineer te praten. Om de motor te starten. En dat is eigenlijk het belangrijkste wat we gebruiken. Ja, en het schakelen. De populariteit van de vrouwen in het autoracen neemt toe. Fans komen Bijtske opzieken. Hoeveel rondjes is dat verschil? Het verschil per baan. Ik denk dat het hier misschien 20 rondjes. De W-series zien het leven erop om meer vrouwen in de autosport te krijgen. Maar Bijtske haar ambitie lijkt net in deze klasse. Ik hoop dat ik richting de DTM of de Formule E kan gaan. DTM of Formule 1? Ja. Dat is beide dus, ja, dat is dat net realistisch. Dat denk ik wel, ja. Ik heb ook bij BMW een contract. En die hebben een team in beide klasses. Dus ik denk dat dat het meest realistische doel is op dit moment. Maar nog 2 races te gaan zit Bijtske tweede achter de Britse Jamie Chadwick. Maar het eerste plak is nog in zicht. Maak je wat kans hier op Assen? Ligt het circuit hier? Ik denk het wel, ja. Maar ook Jamie. Ja, hè? Oh, dat is Ja. die Engelse daar. Ja. Ik sta maar 10 punten achter. Dus op zich is dat niet heel veel. Het verschil tussen eerste en tweede worden is 7 punten. Dus ja, er zijn nog alle kansen om haar nog te pakken. Ja.